أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Er werden verhalen verteld over het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met betrekking tot de slag bij Badr. De slag bij Badr kwam tot een einde en Allah de Almachtige bracht de ongelovigen tot een bitter einde. Zoals reeds vermeld, werden 70 ongelovigen gedood, waaronder vele leiders en opperhoofden. Met betrekking tot de begrafenis van deze leiders van de Quraysh staat er in Sahih Bukhari dat Hazrat Abdullah bin Mas'ud vertelt: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was zijn gebeden aan het verrichten in de buurt van de Kaaba. Hij vertelde over de achtergrond van de gebeurtenissen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was zijn gebeden aan het opzeggen in de buurt van de Kaaba, toen opgehitst door een aantal van de Quraysh, een zeer ellendige individu, onder hen de ingewanden van een dier, tussen de schouders van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam plaatste, terwijl hij zich aan het neerbuigen was, terwijl hij in de sajda was. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef in gebed en deze individuen gingen door met hun bespotting. Iemand vertelde Hazrat Fatima radiyallahu ta'ala anha hierover. Zij was een jong meisje in die tijd. Ze kwam aangerend en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef in gebed, totdat zij het van zijn schouders verwijderde. Dat wil zeggen, totdat Hazrat Fatima de zware ingewanden van zijn schouders verwijderde. Hazrat Fatima begon kwaad over hen te spreken. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn gebeden voltooide, smeekte hij: O Allah, grijp de Quraysh. O Allah, grijp de Quraysh. O Allah, grijp de Quraysh. Hierna noemde hij hen bij naam. O Allah, grijp Amr bin Hisham, Utba bin Rabia, Shaba bin Rabia, Walid bin Utba, Umayya bin Khalaf, Uqba bin Abi Mu'ayt en Umara bin Walid. Hazrat Abdullah vertelt verder: bij Allah, op de dag van Badr zag ik met mijn eigen ogen hun lijken op de grond liggen. Dat wil zeggen, de personen die door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werden genoemd. Zij werden vervolgens naar een greppel in Badr gesleept en daarin gegooid. Hierna zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: degenen in de greppel zijn vervloekt. In de biografieboeken staat dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: de lijken van de ongelovigen moeten van hun plaatsen worden verwijderd. Hij had de plaatsen waar zij gedood zouden worden al gemarkeerd, voordat de slag bij Badr begon. Hazrat Umar verklaart: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had plaatsen gemarkeerd waar de afgodendienaren gedood zouden worden. Terwijl hij naar deze plaatsen wees, zei hij: als God het wil,
is dit de plek waar morgen Utba bin Rabia gedood zal worden. Dit is de plek waar Shaba bin Rabia gedood zal worden. Dit is de plek waar Umayya bin Khalaf gedood zal worden. Dit is de plek waar Abu Jahl ibn Hisham gedood zal worden. En dit is de plek waar die en die persoon gedood zal worden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou die plaats markeren door zijn gezegende hand op de grond te leggen op de exacte plek. De volgende ochtend in de slag bij Badr lagen hun lichamen op precies dezelfde plekken waar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn gezegende hand had neergelegd. Hazrat Aisha radiyallahu anha vertelt dat na de strijd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam instrueerde dat alle lijken van de ongelovigen in een greppel moesten worden gelegd. Zodoende werden ze allemaal in een greppel gelegd, behalve Umayya bin Khalaf. Zijn lichaam was opgezwollen in zijn harnas en toen ze hem probeerden op te tillen, vielen er delen van zijn vlees uit. Daarom werd hij op die plek bedekt met zand en stenen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam instrueerde dat de lichamen van de ongelovigen in de greppel gegooid moesten worden, werd Utba bin Rabia meegenomen en in de greppel gegooid. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zag ontevredenheid op de uitdrukking van Hazrat Abu Hudhafa. Hij was de zoon van Utba en was moslim geworden, maar zijn vader bleef een ongelovige. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: O Abu Hudhafa, misschien bent u ontevreden met betrekking tot uw vader. Hij antwoordde: Nee, o boodschapper van Allah. Ik heb geen twijfel over hem, noch over zijn dood. Maar ik kende mijn vader als een man van goede raad, geduldig en eerbaar. Dus ik hoopte dat deze eigenschappen, dat wil zeggen, deze goede eigenschappen van hem die hij noemde, hem naar de islam zouden brengen. Toen ik getuige was van zijn lot, herinnerde ik mij zijn afwijzing. Hoewel ik had gehoopt dat hij de islam zou accepteren. En dit is wat mij heeft bedroefd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bad in zijn voordeel, dat wil zeggen voor Abu Hudhafa, en zei enkele woorden om hem te troosten. Het is overgeleverd door Hazrat Abu Talha Ansari radiyallahu anhu dat op de dag van de slag bij Badr de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam instructies gaf met betrekking tot 14 leiders van de Quraysh. En zij werden zo geplaatst in een van de kuilen van Badr. Telkens wanneer de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een tegenstander in de strijd zou verslaan, zou hij 3 nachten in dat gebied blijven. Op de 3e dag van zijn verblijf in Badr gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opdracht om het zadel aan zijn kameel vast te binden. Nadat het zadel was vastgebonden aan de kameel, vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam samen met zijn metgezellen. Hij, namelijk de verteller, zei dat we begrepen dat hij vertrok voor een bepaald doel. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte de rand van de kuilen waar de ongelovigen begraven lagen. Hij sprak deze overledenen en hun vaders bij naam aan en zei: O zoon van zo en zo, o zoon van zo en zo, zou het jullie nu niet behagen dat jullie Allah en zijn boodschapper gehoorzaamd hebben? Want wij hebben de belofte die God ons gedaan heeft waargevonden. Hebben jullie waargevonden wat jullie Heer aan jullie beloofd had? Abu Talha verklaart dat Hazrat Omar vroeg: O boodschapper van Allah, waarom spreekt u tot deze levenloze lijken? Dat wil zeggen, verwijzend naar degenen die gestorven waren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: bij degene in wiens hand het leven van Mohammed sallallahu alaihi wasallam is. Jullie horen niet zo goed wat ik zeg als zij. In Sirat ibn Hisham staat het op de volgende manier opgetekend: O mensen van de kuil, jullie bleken de meest ellendige verwanten van jullie profeet te zijn. Jullie verwierpen mij, terwijl anderen getuigden van mijn waarachtigheid. Jullie hebben mij uit mijn geboorteland verbannen, terwijl anderen mij bescherming gaven. Jullie voerden oorlog tegen mij, terwijl anderen mij steunden. Hij zei toen: Is de belofte van jouw God aan jou waar gebleken?
Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radiyallahu anhu heeft over dit incident geschreven in het leven en karakter van de zegel der profeten op de volgende manier. Voordat hij terugkeerde, ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar de kuil waar de leiders van de Quraysh begraven waren. En hij riep de namen van ieder van hen en riep uit: heb jij de belofte zien uitkomen die God jou door mij heeft gedaan? Waarlijk, ik heb de belofte waargevonden die God mij heeft gedaan. Daarna voegde hij eraan toe: O gij mensen van de afgrond, gij zijt de slechtste verwanten van uw profeet gebleken. Jullie verwierpen mij, terwijl anderen van mijn waarachtigheid getuigden. Jullie hebben mij verbannen uit mijn vaderland, terwijl anderen mij bescherming gaven. Jullie voerden oorlog tegen mij, terwijl anderen mij steunden. Hazrat Omar antwoordde: O boodschapper van Allah, zij zijn dood. Hoe kunnen zij u nu horen? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: zij horen mij beter dan jij mij nu hoort. Met andere woorden, zij hebben een staat bereikt waarin alle waarheid openbaar wordt en er geen sluier overblijft. Deze woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die hierboven zijn geschreven, bevatten gemengde emoties van pijn en kwelling. Men kan enigszins de gemoedstoestand van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam inschatten, die hij op dat moment doormaakte. Het lijkt alsof de geschiedenis van de oppositie van de Quraysh op dat moment voor de ogen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam lag. En in een wereld van herinneringen sloeg hij telkens een bladzijde om. En zijn hart werd onrustig bij het bestuderen van deze bladzijden. Deze woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn ook een categorisch bewijs dat de verantwoordelijkheid van het begin van deze reeks oorlogen volledig bij de ongelovigen van Makkah lag, zoals blijkt uit deze woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. O mijn volk, jullie voerden oorlog tegen mij, terwijl anderen mij steunden. In ieder geval tonen deze woorden duidelijk aan dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar zijn eigen mening geloofde dat deze oorlogen werden geïnitieerd door de ongelovigen. En hij werd gedwongen om het zwaard op te nemen, alleen maar voor zijn eigen verdediging. Er wordt ook melding gemaakt van de wonderen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdens deze strijd. Eén daarvan is opgetekend in een boek van Sirat, waarin Ibn Ishaq verklaart: Okasha bin Mihsan vocht met zijn zwaard op de dag van de slag bij Badr, totdat het brak in zijn hand. Hij ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hij overhandigde hem een houten stok, zeggende: O Okasha, vecht hiermee tegen de ongelovigen. Okasha nam het vast en zwaaide ermee, en de houten stok veranderde in een zwaard dat vrij lang was, waarvan het metaal zeer sterk was, en het lemet was van een witte tint. Hij bleef hiermee doorvechten totdat Allah de Almachtige de overwinning aan de moslims schonk. De verteller verklaart: dit zwaard kreeg de naam Aun. Hij gebruikte dit zwaard ook om dapperheid te tonen in latere gevechten, totdat hij martelaar werd in de strijd tegen Musailama Kadhab. Verder is er een wonder opgetekend met betrekking tot de werkzaamheid van het gezegende speeksel en de hand van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Qatada vertelt dat hij tijdens de slag van Badr een klap op zijn oog kreeg, waardoor het naar beneden op zijn wang bungelde. Met andere woorden, zijn oogbal kwam uit zijn kom en stak uit. Hij was van plan het af te snijden en opzij te werpen. De metgezellen legden de zaak voor aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, waarop hij zei: nee, dit mag hij niet doen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam riep Hazrat Qatada en met behulp van de palm van zijn hand stopte hij het terug in zijn holte.
Hazrat Qatada rapporteert dat hij vergat dat zijn oog ooit gewond was geweest. Zijn oog werd teruggeplaatst en genas op een manier dat hij niet in staat was om te vertellen of zijn gewonde oog degene was die eruit kwam. In feite leek dit gewonde oog mooier dan zijn andere oog. In sommige boeken wordt gezegd dat dit voorval over het genezen oog plaatsvond tijdens de slag bij Uhud, terwijl anderen beweren dat het plaatsvond tijdens de slag bij de sloot, de slag van de Khandak. Echter, dit wonder is ook vermeld in verwijzing naar de slag bij Badr. Hoe bereikte het nieuws van de nederlaag van de ongelovigen Mekka? Hierover staat geschreven dat de afgodendienaren het slagveld van Badr ontvluchten richting Mekka in wanorde, chaos en in een staat van paniek. Uit angst voor vernedering en schaamte wisten ze niet hoe ze Mekka binnen moesten komen. De eerste persoon die het nieuws van de nederlaag van de Quraysh naar Mekka bracht, was Haytham bin Ayyas bin Abdullah. Hij aanvaarde later de islam. De mensen vroegen hem wat er gebeurd was. Hij antwoordde: Utba bin Rabia, Shaba bin Rabia, Abul Hakam bin Hisham, dat wil zeggen Abu Jahl, Umayya bin Khalaf en een paar andere leiders zijn gedood. Toen hij de lijst begon op te sommen van de leiders van de Quraysh die gedood waren, konden de mensen niet geloven wat hij zei. Safwan bin Umayya, die in de hatim zat, hoorde dit en zei: Ik begrijp het niet. Het lijkt alsof deze persoon gek is geworden. Vraag hem ter bevestiging naar de verblijfplaats van Safwan bin Umayya. De mensen vroegen hem naar Safwan bin Umayya. Hij antwoordde: Kijk, hij zit in de hatim. Ik ben niet gek. Ik zie alles duidelijk. Ik heb met mijn eigen ogen gezien hoe zijn vader en broer werden gedood. Met andere woorden, zij realiseerden zich dat deze man de waarheid sprak. Zo hoorden de mensen van Mekka dus van hun klinkende nederlaag op het slagveld van Badr. Dit had zo'n negatieve invloed op hen dat zij het rouwen om hun overledenen verboden, opdat de moslims niet blij zouden zijn met hun verdriet. Toen sommige mensen van de Quraysh over hun doden rouwden, zeiden anderen tegen hen: Doe dit niet, want als het nieuws hiervan Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen bereikt, zullen zij zich verheugen over jullie droevige toestand. Zend niemand uit om de gevangenen terug te halen voordat jullie erover nagedacht hebben. Treur niet en doe geen moeite om de gevangenen te bevrijden. Anders zullen Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen streng tegen jullie zijn wat losgeld betreft. Over hoe het nieuws van de overwinning de mensen van Medina bereikte en de reactie daarop is opgetekend dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abdullah bin Rawaha naar de hoge regio van Medina stuurde. En Hazrat Zaid bin Haritha naar de lagere regio van Medina om de blijde tijding over te brengen die Allah de Almachtige aan zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam had geschonken. Hazrat Osama bin Zaid vertelt: Dit nieuws bereikte ons toen we de aarde over het graf van Hazrat Ruqayya, dochter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vrouw van Hazrat Uthman bin Affan, hadden geëgaliseerd. Zij was overleden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had mij ook achtergelaten bij Hazrat Osman om voor Hazrat Ruqayya te zorgen. Ik kwam naar mijn vader, Hazrat Zaid bin Haritha, op een moment dat hij omringd was door mensen. Hij kondigde aan: Utba bin Rabia, Shaba bin Rabia, Abu Jahl ibn Hisham, Zama bin Aswad, Abul Bakhtari, As bin Hisham, Umayya bin Khalaf. En de twee zonen van Hujaj, Nubay en Munabe, zijn gedood. Terwijl de situatie in Medina was dat de hypocrieten en de Joden geruchten verspreidden dat de moslims volledig verslagen waren.
En God verhoede dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam gedood was. Het was te midden van deze onzekerheid, van deze geruchten, dat Hazrat Zaid Medina binnenkwam, terwijl hij op de kameel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam reed, waarop de Joden en hypocrieten enthousiast uitriepen: zie, Mohammed sallallahu alaihi wasallam is gedood, en Zaid rijdt op zijn kameel. Toen Zaid aankondigde dat Utba, Shaba, Abu Jahl en Umayya allen gedood waren, vroegen de huichelaars: hoe is dit mogelijk? Het lijkt erop dat de nederlaag van de moslims en de dood van Mohammed sallallahu alaihi wasallam Zaid zijn verstand heeft doen verliezen, waardoor hij zulke dingen zegt. De reactie van de ongelovigen in Mekka was hetzelfde als die van de hypocrieten en Joden in Medina. Hazrat Osama bin Zaid gaat verder: omdat ik dit allemaal hoorde in Medina, nam ik mijn vader Zaid aan de kant en vroeg: vader, is wat u zegt echt waar? Hij antwoordde: zoon, bij God, dit is inderdaad gebeurd. En ik vertel de waarheid. Bij het horen van dit nieuws verzamelden konvooien van mensen zich om hulde te brengen aan de zegevierende profeet. De moslims waren dolgelukkig en jubelden over deze overwinning. Ze wachten vol ongeduld op de terugkeer van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Niet alle moslims namen deel aan deze strijd, omdat zij bij hun vertrek uit Medina niet van plan waren geweest om in een veldslag te vechten. Toen ze hoorden van de komst van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, kwamen sommige moslims buiten Medina om hem te verwelkomen. Ze ontmoetten de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Roha. Hun geluk was een lust voor het oog. Ze feliciteerden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor zijn triomf over de ongelovigen. Daarna ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Medina binnen, waar de rest van de moslims hem verwelkomden. Wat betreft de oorlogsbuit van deze slag, staat er dat de moslims na hun overwinning 150 kamelen en 10 paarden ontvingen. Daarnaast verwierven ze verschillende goederen, van wapens tot kleding, tot grote hoeveelheden huiden, bevlekt leer, wol enzovoort. Dit waren goederen die de afgodendienaren meebrachten om te verhandelen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nam een deel dat gelijk was aan dat van zijn metgezellen. Van de buit van deze strijd bewaarden de metgezellen 1 zwaard voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij kreeg ook een kameel uit de bezittingen van Abu Jahl. De neus had een zilveren ring erin. Dit zwaard en deze kameel zijn van groot belang in de geschiedenisboeken. Verdere details hierover zijn dat het bovengenoemde zwaard Dhul Fiqar heette en toebehoorde aan Aas bin Munabe bin Hajjaj, een afgodendienaar die gedood werd tijdens de slag bij Badr. Volgens sommige overleveringen behoorde dit zwaard toe aan Abu Jahl. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam handhaafde de naam van het zwaard als Dhul Fiqar. Er wordt gezegd dat de reden dat dit zwaard Dhul Fiqar werd genoemd is omdat het of gekarteld was of er lijnen in gegraveerd waren. Over dit zwaard is vastgesteld dat het daarna altijd in het bezit van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is gebleven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hield dit zwaard bij zich tijdens andere veldslagen. Na de dood van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd dit zwaard doorgegeven aan het Abbasidische kalifaat. Op dezelfde manier Abu Jahl's kameel die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had ontvangen onder de buit van de slag bij Badr bleef bij hem totdat hij het als een offerdier meenam op het moment van het verdrag van Hudaybiyah. Er is een verhaal in verband hiermee dat deze kameel aan het grazen was in Hudaybiyah en vandaar vluchtte en het huis van Abu Jahl in Mekka bereikte. Hazrat Amr bin Anama Ansari ging de kameel achterna en bereikte Mekka. Maar een paar sluwe individuen van Mekka weigerden de kameel terug te geven. Suhail bin Amr, die de Quraysh vertegenwoordigde tijdens het verdrag van Hudaybiyah, droeg hen op om de kameel terug te geven. En dat deden ze uiteindelijk ook. Hij vertelde deze mensen om 100 kamelen te bieden in ruil voor deze kameel.
Als de moslims dit aanbod accepteerden, dan mochten ze de kameel houden. Anders moesten ze de kameel teruggeven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde dat als zij deze kameel niet hadden aangewezen om te offeren, zij hem zouden hebben teruggegeven. Maar deze kameel was nu bestemd om geofferd te worden. En dus werd deze kameel geofferd namens de moslims. Tijdens de verdeling van de buit van de strijd verdeelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de rijkdom onder de erfgenamen van de martelaren en diegenen die waren aangewezen als vertegenwoordigers van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Medina, en ook de metgezellen die verschillende taken kregen toegewezen en daarom niet konden deelnemen aan de slag bij Badr, kregen ook een deel van de buit. Er zijn enkele details met betrekking tot het losgeld dat van de krijgsgevangenen werd genomen en de raad van de metgezellen hierover. De gevangenen in de slag bij Badr werden vrijgelaten nadat er losgeld van hen was aangenomen. De waarde van het losgeld lag tussen de 4000 dirham en 1000 dirham. Echter, diegenen die het zich niet konden veroorloven om dit bedrag te betalen, werd verteld dat zij konden worden vrijgelaten op voorwaarde dat zij de kinderen van Medina zouden leren lezen en schrijven. Ook werden sommige gevangenen vrijgelaten zonder losgeld te hoeven betalen, of met een heel klein bedrag aan losgeld. Er zijn verschillende overleveringen met betrekking tot dit, en sommige van deze overleveringen zorgen voor verschillende soorten twijfels. Echter, Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu heeft hier de juiste uitleg over gegeven. Ik zal echter eerst alle details vermelden. Alle verschillende vertellingen in de boeken van de geschiedenis en ook die gevonden zijn in de boeken van ahadith met betrekking tot het losgeld dat genomen werd van de gevangenen van Badr, zijn gemengd en verward geraakt. Het feit van de zaak is dat de instructie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om losgeld te nemen van de gevangenen van Badr in overeenstemming was met de goddelijke wil van Allah. Hoewel ik deze vertellingen eerder heb genoemd met betrekking tot de verslagen van Hazrat Umar radiyallahu anhu, is het echter belangrijk om ze hier ook te vermelden. Hazrat Ibn Abbas vertelt dat ter gelegenheid van Badr, toen de moslims de vijand gevangen namen en hen als krijgsgevangenen namen, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar vroeg naar hun mening over hen. Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu antwoordde: O profeet van Allah, zij zijn onze neven en verwanten. Mijn mening is dat u losgeld van hen moet nemen, en dit zal een middel zijn om ons nog sterker te maken dan de ongelovigen. Het is ook nabij dat Allah de Almachtige hen naar de islam zal leiden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: O Ibn Khattab, wat is jouw mening? Hij vroeg Hazrat Umar. Hazrat Umar radiyallahu anhu antwoordde: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, mijn mening is anders die van Abu Bakr. In feite is mijn mening dat u hen aan ons moet overleveren. Wij zullen hun nekken inslaan en hen doden. Overhandig Aqil aan Ali, zodat hij zijn nek inslaat en hem doodt. En lever die en die persoon aan mij uit. De persoon die hij noemde was een familielid van hem. En ik zal zijn nek inslaan en hem doden. Want dit zijn de leiders en aanvoerders van de ongelovigen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf de voorkeur aan de mening van Hazrat Abu Bakr. Hazrat Umar verklaarde: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam koos mijn mening niet. De volgende dag kwam ik en zag dat zowel de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam als Abu Bakr zaten te huilen. Ik vroeg: O boodschapper van Allah, wat heeft u en uw metgezel doen huilen? Vertel me de reden, want ik zal huilen als het me raakt. Of zo niet, dan zal ik op zijn minst mijn uiterlijk zo maken dat het lijkt alsof ik huil. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: ik ween over de bestraffing die mij is getoond over de metgezellen, die voorstelden dat ik losgeld zou moeten aannemen. Het werd mij dichterbij getoond dan deze boom, verwijzend naar een boom die dicht bij hem stond. Vervolgens openbaarde Allah de Almachtige het volgende vers: Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Het betaamt een profeet niet dat hij gevangenen zou hebben voordat hij zich in het land in regelmatige gevechten begeeft. En dan staat er na 2 versen: Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Eet dus van wat jullie in de oorlog gewonnen hebben, als wettig en goed. Zo maakte Allah de oorlogsbuit voor hen wettig. Dit is een overlevering van Sahih Muslim. In dit verhaal maken de woorden in het begin, waarin staat dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en Hazrat Abu Bakr huilden, en het onderwerp van de daaropvolgende versen die werden geopenbaard, dit hele verhaal dubbelzinnig, en de zaak blijft onduidelijk.
De meerderheid van de historici, biografen en commentatoren van de Koran hebben echter geschreven dat Allah de Almachtige zijn ongenoegen uitte over de suggestie dat de gevangenen van Badr bevrijd moesten worden na het aannemen van losgeld en in plaats daarvan de mening van Hazrat Umar begunstigde. Degenen die hebben geschreven over het leven en karakter van Hazrat Umar radiyallahu anhu schrijven meestal een hoofdstuk over de Koran-verordeningen die werden geopenbaard in overeenstemming met de meningen van Hazrat Umar. Daarin wordt vermeld dat met betrekking tot de gevangenen van Badr, Allah de Almachtige de mening van Hazrat Umar begunstigde. Maar deze zaak is dubbelzinnig en onbegrijpelijk. In feite lijkt het erop dat de biografen en commentatoren van de Koran zich hebben vergist in hun begrip van dit verhaal. Toch is er een uitleg van Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu in zijn ongepubliceerde tafsir-notities die enig licht werpt. En deze vertellingen van de biografen en commentatoren weerlegt. En de uitleg gegeven door Hazrat Muslih Maud is de juiste interpretatie. Het lijkt erop dat sommige commentatoren deze vertellingen hebben gecreëerd om de status van Hazrat Umar nodeloos te verhogen, of ze hebben zich vergist in hun begrip van deze vertelling. Desalniettemin verklarend over vers 68 van Surah Al-Anfal verklaart Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu: voor de komst van de islam was er een gewoonte in Arabië, die helaas nog steeds heerst in sommige delen van de wereld vandaag de dag, dat zelfs als er geen oorlog heeft plaatsgevonden, mensen gevangenen werden genomen en tot slaaf werden gemaakt. Dit vers schaft de weerzinwekkende gewoonte af en beveelt in duidelijke woorden dat een persoon alleen gevangen genomen kan worden na het begin van een oorlog tegen een tegenstander. Als er geen oorlog heeft plaatsgevonden, dan is het onwettig om iemand gevangen te nemen. Dit vers is ernstig verkeerd geïnterpreteerd. Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu verklaart verder: na de slag bij Badr, toen de moslims een aantal van de Makkanen gevangen hadden genomen, vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam advies aan zijn metgezellen over wat er met hen moet gebeuren. Hazrat Umar was van mening dat ze gedood moesten worden, terwijl Hazrat Abu Bakr van mening was dat ze vrijgelaten moesten worden voor losgeld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf de voorkeur aan het advies van Hazrat Abu Bakr. Dit is vers 68 van Surah Al-Anfal, waarin staat dat het niet geoorloofd is voor een profeet om gevangenen te nemen, tenzij hij in een totale oorlog verwikkeld is. Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu schrijft hierover: in dit incident was de mening van Hazrat Abu Bakr anders dan die van Hazrat Umar. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf de voorkeur aan de mening van Hazrat Abu Bakr en liet dus de gevangenen vrij nadat hij losgeld had aangenomen. De commentatoren hebben echter beweerd dat de openbaring van dit vers aangeeft dat God Almachtig ontstemd was over deze daad van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Deze vertelling is alleen gecreëerd om geloofwaardigheid te geven aan Hazrat Umars mening, zelfs als het betekent dat de status van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hierdoor wordt verminderd. Desalniettemin beweren zij, namelijk de commentatoren, dat Allah de Almachtige ontstemd was over de actie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, in die zin dat de gevangenen gedood hadden moeten worden, in plaats van losgeld aan te nemen. Dit staat geschreven in tafsir van At-Tabari. Hazrat Muslih Maud schrijft: deze interpretatie is echter onjuist. Ten eerste was er tot die tijd geen gebod geopenbaard dat het verbood om gevangenen vrij te laten door losgeld voor hen te vragen. Daarom kan er geen schuld worden gelegd bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor het aannemen van losgeld. Ten tweede, voorafgaand aan dit incident liet de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 2 gevangenen vrij in Nakhla na het aannemen van losgeld en Allah de Almachtige keurde deze daad niet af. Ten derde, 2 versen verder van dit: Allah de Almachtige staat de moslims toe om te gebruiken wat men verkrijgt van de oorlogsbuit en verklaart dat het wettig en goed is. Het is een extreem vergezocht idee om te zeggen dat Allah de Almachtige ontstemd was over het aannemen van losgeld door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vervolgens het geld dat daarmee werd verkregen als wettig en goed te verklaren.
Daarom is deze interpretatie volledig verkeerd en de juiste interpretatie is dat hier een algemeen principe is genoemd, dat niemand tot gevangene gemaakt kan worden, tenzij er een totale oorlog plaatsvindt met een vijand die na de strijd onderworpen wordt. Er is geen verband tussen dit en Hazrat Omars mening over het niet aannemen van losgeld. Van de commentatoren van de Koran waren Allama Imam Razi en de beroemde biograaf Allama Shibli Nomani ook dezelfde mening toegedaan als Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radiyallahu anhu schrijft: toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terugkeerde naar Medina, vroeg hij advies over wat er met de gevangenen moest gebeuren. Over het algemeen was het een gewoonte in Arabië om gevangenen te executeren of hen tot permanente slaven te maken. De gezindheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was echter wars van zulke harde maatregelen. Bovendien waren er ook geen goddelijke bevelen in dit opzicht geopenbaard. Hazrat Abu Bakr verklaarde: naar mijn mening zouden ze vrijgelaten moeten worden op losgeld, omdat ze tenslotte onze broeders en verwanten zijn. Wie weet of er morgen onder deze mensen toegewijden van de islam geboren worden. Hazrat Omar was het hier echter niet mee eens en zei: er zou geen rekening gehouden moeten worden met verwantschap in een kwestie van religie. Deze mensen verdienen de executie vanwege hun daden. Mijn mening is dat ze allemaal geëxecuteerd moeten worden. In feite zouden de moslims hun respectievelijke familieleden eigenhandig moeten executeren. Geleid door zijn aangeboren natuur van barmhartigheid, keurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het voorstel van Hazrat Abu Bakr goed. Hij vaardigde dus een bevel uit tegen executie en beval dat zulke afgodendienaars die hun losgeld betaalden, zouden worden vrijgelaten. Daarom werd er vervolgens ook een goddelijk bevel met deze strekking geopenbaard. Aangezien er een goddelijk bevel is geopenbaard om losgeld te nemen, zoals Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu ook heeft geschreven, lijkt het daarom nogal vreemd om die hadith als basis te gebruiken om de reden te verklaren waarom de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu huilden. In ieder geval schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib verder: als zodanig werd een losgeld van 1000 dirham tot 4000 dirham vastgesteld voor elk individu, afhankelijk van zijn middelen. Op deze manier werden alle gevangenen vrijgelaten. De rest zal in de toekomst vermeld worden als God het wil. Na het vrijdaggebed zal ik 2 begrafenisgebeden in afwezigheid leiden. De eerste is die van Rana Abdul Hamid Khan Sahib Khatgari, die diende als missionaris en Naib Nazim Al Waqf-e-Jadid, Pakistan. Hij overleed onlangs op 70-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de gratie van Allah de Almachtige was hij een Musi. Zijn vader heette Chaudhry Abdul Latif Khan Sahib Khatgari en zijn moeder heette Amatul Latif Sahiba. Zijn vader was ook een levend toegewijde en werkte voor de Jamaat. Ahmadiyyat werd geïntroduceerd in de familie van Abdul Hamid Khan Sahib Khatgari door zijn grootvader, Hazrat Chaudhry Abdul Mannan Khan Sahib Khatgari radiyallahu anhu, en zijn oudere broer Hazrat Chaudhry Abdul Salam Khan Sahib Khatgari radiyallahu anhu. Zij hadden beiden de eer om de bayat te doen door toedoen van de beloofde Messias salam in december 1903. Abdul Hamid Khan Sahib Khatgari begon zijn dienst als missionaris formeel in mei 1979 en hij had de gelegenheid om op verschillende plaatsen te dienen, zowel in Pakistan als in het buitenland. Onder de Wakalat-e-Tabshir diende hij van augustus 1985 tot december 1986 in Oeganda. Later kreeg hij onder het Waqf-e-Jadid-programma de gelegenheid om op verschillende plaatsen als missionaris te dienen. In 1993 werd hij aangesteld als Naib Nazim Mal voor Waqf-e-Jadid en hij bleef in deze functie tot aan zijn overlijden. Hij had de mogelijkheid om de gemeenschap 44 jaar lang te dienen. Allah de Almachtige zegende hem met een zoon en een dochter. Zijn zoon is Dr. Abdul Rauf Khan Sahib, die momenteel dient als Sadr Majlis Khudam al-Ahmadiyya in Denemarken. Zijn zoon Dr. Rauf Khan zegt: mijn vader bleef altijd trouw aan zijn eed van toewijding. Hij verbleef maar korte tijd in Oeganda, omdat de rebellen daar in die tijd de regering omver hadden geworpen en de buitenlanders uit het land hadden verdreven. Toen hij echter in Oeganda was, gaf de verantwoordelijke missionaris Mahmoud B.T. Sahib mijn vader de heilige Koran en stuurde hem naar Kampala voor tabligh.
In die tijd was er een burgeroorlog uitgebroken in dat gebied en de mensen werden gedwongen om hun huizen te verhuizen. Tijdens het verhuizen werd mijn vader ziek. En omdat er geen ziekenhuis in de buurt was en er ook geen medische hulp beschikbaar was, lieten de mensen mijn vader in een kamer achter en vertrokken. Het gebied werd ingenomen door de rebellen en ze begonnen het hele gebied te doorzoeken. In die tijd ging er zelfs een rebel naar zijn kamer en terwijl hij lag, liet hij mijn vader achter met de gedachte dat hij dood was. Mijn vader vertelde me dat hij recht onder het raam lag en dat de kogels door het raam naar binnen kwamen en de tegenoverliggende muur raakten. Na enige tijd, toen de situatie een beetje verbeterde, nam mijn vader contact op met iemand en werd hij verplaatst naar een veilige locatie en op deze manier beschermde Allah de Almachtige hem. Hij had een zeer diepe band van liefde en genegenheid met Khilafat. Hij was erg eenvoudig en vriendelijk. Hij was altijd bereid om te luisteren naar wat er gezegd werd in de preken van de khalifa van de tijd. Hij was niet eens met het creëren van de interpretaties. En als iemand probeerde om verschillende betekenissen en strekkingen te interpreteren, dan uitte hij zijn ongenoegen. Hij toonde ook veel respect voor ambtsdragers en missionarissen. Zijn zoon zegt, hij zou mij opdragen hetzelfde te doen. Hij zegt, ik was lid van de organisatie van Atfalul Ahmadiyya. En eens zei hij tegen mij, als u het niet eens wilt zijn met een ambtsdrager of een muntazim over iets, hij moet het met iemand oneens zijn geweest. Dan moet u uw ambt verlaten. De organisatie van de gemeenschap en Khilafat zijn met elkaar verbonden. Het kan niet zo zijn dat u naar het ene luistert en niet naar het andere. Een van zijn opvallende kwaliteiten was anderen helpen en hervormen als dat gepast was. Dit ging echter zo ver dat als hij iemand adviseerde tot hervorming in een zaak en hij van streek raakte, hij zich daar geen zorgen over maakte. En als hij erin slaagde hen te hervormen, dan waardeerde hij hen. Hij zou dan tegen hen zeggen, mijn doel was eenvoudigweg om te hervormen. Hij schrijft dat er zich veel gelegenheden voordeden waarbij hij een gemakkelijk leven had kunnen leiden. Maar hij gaf altijd voorrang aan zijn leventoewijding. Hij zegt, zelfs tijdens zijn laatste dagen zei ik terloops tegen mijn vader dat hij bij mij in Denemarken moest komen wonen. Maar dat bracht hem van zijn stuk. Hij zei, ik heb mezelf niet voor een bepaald aantal jaren toegewijd, maar ik heb mijn leven toegewijd. En alles wat ik heb is verbonden met mijn levensdevotie, met mijn leventoewijding. Zijn dochter Hafiza Hassan Ara zegt, mijn vader was erg gul, vriendelijk, gastvrij en godvrezend. Hij was een schat van gebeden. Een van zijn grootste kwaliteiten was zijn volledige geloof en vertrouwen in God Almachtig. En een andere grote kwaliteit was zijn liefde voor Khilafat. Hij had een speciale liefde voor Khilafat, meer dan enige andere relatie. Al zijn gedachten, het begin van zijn gesprekken en het einde van zijn gesprekken gingen over Khilafat en het houden van de khalifa van die tijd. Zij zegt dat hij af en toe op bezoek kwam hier in het Verenigd Koninkrijk. En soms, als ik overmand werd door emoties en het uiten, zei hij, alle relaties in dit leven zijn tijdelijk. U moet altijd uw relatie met God sterk houden. Alle andere relaties eindigen, want het enige wezen dat blijft is God Almachtig, die u nooit alleen zal laten. Dan zei hij, houd altijd een sterke relatie met Khilafat. Hij was heel eenvoudig. Hij zei altijd, ik ben een leven toegewijde. Mijn hele leven is toegewijd. En hij uitte zijn verlangen om zijn toewijding te vervullen tot zijn allerlaatste momenten. Hafiz Khalid Iftikhar Sahib na zijn Maalwaqf Jadid schrijft, ik had de gelegenheid om ongeveer 20 jaar met Abdul Hamid Khan Sahib te werken. En hij hield altijd de norm hoog van een echte levend toegewijde te zijn. Hij zegt, qua leeftijd en ervaring was hij ouder dan ik, maar omdat hij altijd trouw bleef in de gehoorzaamheid aan Khilafat en de organisatiestructuur van de Jamaat, gaf hij nooit uiting aan het feit dat hij ouder was. Hij was zijn plaatsvervanger. Hij zegt, hij werkte heel belangeloos met mij samen. Hij had een uitstekende manier om het aanbieden van aalmoezen uit te leggen en aan te bevelen. Hij onderwees de nieuwe werkers, missionarissen en muallimeen over hoe te werken met grote wijsheid. Hij volbracht de hem opgedragen taken met volledige gehoorzaamheid.
Hij gaf altijd uitstekend advies. Hoewel hij rustig en onzelfzuchtig diende, profiteerde Waqf Jadid 30 jaar lang van zijn diensten. In zijn laatste jaren werd hij van tijd tot tijd ziek en zijn kinderen woonden in het buitenland. Als iemand hem voorstelde om misschien bij een van zijn kinderen te gaan wonen, werd hij erg emotioneel en antwoordde: ik heb mijn leven gewijd en ik zal tot het einde dienen. Allah de Almachtige stelde hem in staat om dit te doen en hij vervulde deze belofte tot zijn laatste momenten. Een missionaris in Nizam Maal, Mubashir Ahmed Sahib, zegt: in 2013 werd ik aangesteld bij de afdeling Maal in Waqf Jadid. Abdul Hamid Khan Sahib gaf me 2 fundamentele adviezen en zei dat ik ze in mijn notitieboekje moest opschrijven. De eerste was dat de bron van alle zegeningen Khilafat is. U moet Khilafat trouw blijven in alle omstandigheden. De tweede was dat als u lui wordt in het doen van uw werk, dat door de vingers kan worden gezien. Maar leugens en liegen kunnen niet worden vergeven. Zeg nooit iets dat vals is en vertel nooit een leugen. Hij zei dat ik deze 2 principes moest aannemen. En aangezien ieder van ons al geloof en vertrouwen heeft in Allah de Almachtige, vraag hem altijd om hulp en bid tot hem. In ieder geval, zegt hij, ik vergezelde hem op vele reizen. Hij benadrukte altijd dat, terwijl hij een oproep deed aan anderen, het belang van Waqf Jadid overgebracht moest worden op elke persoon in die mate dat ze geen bedenkingen hebben om offers te brengen. Vraag niet simpelweg om geld. In plaats daarvan moet u het belang van aalmoezen geven in hun harten inprenten en een zorg in hun hart creëren voor de Jamaat en hen dan alleen vragen naar hun vermogen. Dan zou er geen gevoel van schaamte moeten zijn. Want het is onze plicht om de gemeenschap te dienen en hulp te zoeken voor de gemeenschap. Hij zorgde voor de bezittingen van de Jamaat. Hij benadrukte dat de aalmoezen worden ontvangen als resultaat van het brengen van offers door de leden van de Jamaat. En dus in het uitgeven van die rijkdom en het gebruiken van die rijkdom moeten we niet buitensporig zijn. Alleen wat noodzakelijk is, moet worden gekocht en niets boven wat nodig is, moet worden uitgegeven. Hij zou zeggen: ik heb ook tegen mijn zoon gezegd dat hij mijn zoon is zolang hij loyaal is aan de Jamaat. Anders heb ik geen band met jou, of heb ik niets van jou nodig. Mogen Allah de Almachtige hem met vergiffenis en barmhartigheid behandelen, zijn positie verheffen en zijn nageslacht in staat stellen de erfenis van zijn deugden voor te zetten. De volgende begrafenis is die van Nusrat Jahan Ahmed Sahiba, de vrouw van de gerespecteerde Mubashir Ahmed Sahib, die missionaris is in de Verenigde Staten. Zij is onlangs verleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Met haar man en 3 kinderen verhuisde de overledene in 1972 naar Amerika en vestigde zich in Washington. In 1988 kon haar man zijn leven toewijden in Amerika en gedurende hun hele leven leefde de overlevende met grote eenvoud en tevredenheid. Sinds haar man Mubashir Sahib zijn leven heeft gewijd, heeft hij de taken van een missionaris uitgevoerd. Ze leefde met hem met grote eenvoud en tevredenheid. Bij de gratie van Allah de Almachtige was ze een Musia. Ze stond vooraan in het aanbieden van aalmoezen en ze had een diepe liefde voor Khilafat. Van 1977 tot 2007 diende ze onder Lajna Imaillah in verschillende hoedanigheden. Ze was onder andere plaatsvervangend voorzitter, plaatselijk voorzitter en regionaal voorzitter. Ze organiseerde programma's voor het verspreiden van de boodschap van Islam Ahmadiyyat met grote inspanning en passie. Ze leidde ook verschillende programma's voor de opleiding van Lajna en Nasirat. Ze zorgde ook voor een goede religieuze opleiding voor haar kinderen. Ook moedigde ze hen aan seculier onderwijs te volgen. Ze wordt overleefd door haar man, 2 zonen en 2 dochters. Door de genade van Allah de Almachtige zijn alle 4 haar kinderen actieve leden van de Jamaat en dienen ze het geloof. Mogen Allah de Almachtige de overledene met vergeving en genade behandelen en haar kinderen de ontvangers van haar gebeden en deugden maken.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله